en super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik heb vandaag voor jullie iets nieuws, soort van. Een What's on my iPhone video, omdat er mensen dat gevraagd hebben. En ja, die zijn curieus wat er op mijn iPhone staat. Dus ik ga jullie dat dus nu tonen en ik ga er wat uitleg bij geven. Als er iets is dat jullie misschien niet kennen. Ik hoop dat jullie er iets aan hebben en... ja. Let's go! Hier naast mij is het leeg voorlopig. Maar hier komt dus eigenlijk mijn schermopname van mijn iPhone. Zodat jullie gewoon kunnen meevolgen. Oké. Okay. Zoals jullie hier zien. Ja, dit is mijn startpagina-achtig gedoe. Daar staat eigenlijk niet echt iets speciaals op. Want dat is gewoon alles wat dat op je iPhone standaard staat. Dus daar heb ik eigenlijk niet echt... Ik heb misschien de volgorde een beetje veranderd. Maar niet echt helemaal. Niet veel. Van de helft weet ik ook niet voor wat het dient, dus ja. Dan gaan we naar de volgende pagina. Ja, mijn achtergrond is dus Billie Eilish. En dit heb ik zelf gemaakt eigenlijk. Dus ja, dat was een opdracht voor school, dus voilà. Mijn mapjes staan eigenlijk allemaal op volgorde van belangrijkheid. Dus de eerste is het belangrijkste, dan tweede, dan derde en zo verder. Dus mijn eerste mapje is sociale media. Ja, Instagram kennen jullie wel, Snapchat kennen jullie ook, Messenger ook. WhatsApp ook. Followers misschien niet. Dus ik zal het even open doen voor jullie. Dat is eigenlijk een app waarmee je dus kunt zien wie je ontvolgd heeft. Wie daar je nieuwe volgers zijn. Kijk, dus nu is hij aan het analyseren. Er staat gewoon van alles op. Het onderste gedeelte kun je eigenlijk niet zien omdat je daarvoor moet betalen. Dus ja, dat doe ik dus niet. Want ja. Dan ja, Facebook en Swarm. Swarm is gewoon een app waarmee je je... Je kunt inchecken als je ergens bent bijvoorbeeld. En dan ja, kunnen je vrienden zien waar je bent. Dan mijn tweede mapje is YouTube, natuurlijk. Ja, wat staat erin? iMovie, daar bewerk ik gewoon mijn video's mee. Ja, YouTube. YouTube Studio, dat is dus eigenlijk alles wat je kunt zien wat het met je video's te maken heeft. Je kijkminuten, je weergave en alles, van alles en nog wat. Dan kun je eigenlijk per video je zever gaan bekijken. Hè? Alle uitleg, dus ja. En dan kun je ook zien wie dat, allee, wat voor soort mensen je video's bekijken. Zijn het jongens, zijn het meisjes? Hoeveel procent dit, hoeveel procent dat? Tussen welke leeftijd en zo. Het is wel. Soms is het wel raar om te zien. Dan Thumbnail Maker, dat gebruik ik niet zoveel. Dat is gewoon echt als het nodig is. Maar dat is super irritant met al die reclame en zo. Dan RFV is eigenlijk gewoon een app dat ik gebruik om mijn video's om te draaien als die fout gefilmd zijn of zo. Dan heb ik Camera Connect, dat is dus van Canon. En daarmee haal ik eigenlijk mijn video's die op mijn camera staan naar mijn gsm via de wifi connector van mijn camera. Dus dat is heel handig. Irista, ik heb geen idee wat dat is. Allee, ik weet wel wat dat is ook van Canon, maar dat is dus ook iets waar dat je je foto's op zo kunt opslaan en zo van die dingen, dus ja. YouTube Counters is eigenlijk gewoon een app waarmee dat je ziet hoeveel abonnees je hebt, allee, en dat telt live bij. Volgende! School, daar ga ik echt snel over gaan, want dat boeit helemaal niet. Ja, mijn mail van school, Drive, daar staat alles op van mijn school. Google Classroom, allemaal opdrachten van mijn school. Presentaties, documenten. Canva is wel een hele leuke. Dat gebruik ik niet alleen voor school, maar ook voor YouTube of zo. Mijn banner is ermee gemaakt, denk ik. Je kunt daar echt alles mee doen. Gelijk uitnodigingen, affiches, posters, dingen voor op je Instagram, voor Pinterest, voor... Alles kun je zelf dingen maken en ontwerpen, zoals je hier ziet. Kaartjes en echt leuk om je mee bezig te houden. Ja, ik vind dat toch persoonlijk. Dus je kunt er heel veel mee doen. Ja, VRT Nieuws, gewoon het nieuws. Kahoot, ja, dat is een soort van quizachtig gedoe. Fotomat gebruik ik eigenlijk totaal niet. Dat is gewoon een foto trekken en dan lost die je dingen op, maar ik vertrouw dat ook zo niet. En dan Tiny Scanner, ja, dat is gewoon om documenten in te scannen. Oké, volgende. Diensten, ja, ik weet niet waarom dat diensten noemt, maar ja. Ja, en NMBS gewoon omdat ik dat nodig heb. Dan de Belfius app, omdat dat mijn bank is, dus ja. Payconic by bankcontact. Dan Telenet Mobile, gewoon om te zien hoeveel ik al van mijn 4G gebruikt heb en zo. Dan TimeTree vind ik echt een geweldige app. Dat is eigenlijk een soort van agenda, dat je met een groep of zo kunt aanmaken en daar dus van alles inzet. Dat je gaat doen zodat je weet van elkaar van wanneer zijn je vrij en wanneer niet.
Bijvoorbeeld, ja, nu in juli. Dus ik ben roze trouwens. En blauw is mijn zus. Iedereen heeft zo zijn kleurtje, je kunt dat kiezen. En daar staan de dingen die ik doe. Dus ik ga van 9 juli tot de 16 ga ik surfen. Mijn zus gaat dan naar Tomorrowland. Maar ik ga mee, dus dat is eigenlijk ook roze. Je kunt echt zoveel planners aanmaken als je wilt. Shazam, dat is echt een gigantisch handige app. Als je bijvoorbeeld ergens bent op een feestje of zo en je weet totaal niet hoe dat liedje noemt, kun je gewoon shazammen. En dan gaat hij gewoon zoeken wat voor lied dat is. En dan komt dat erop, de titel en de zanger of de groep of zo. En ook al heb je geen wifi of zo, dat is niet erg. Die onthoudt dat. Maar als je wifi hebt, komt dat er gewoon op. Dus ja, geen probleem. Dropbox, dat is eigenlijk gewoon voor dingen op te zetten. En dan kun je dat ergens anders eraf halen terug. Gewoon, ja. Bijvoorbeeld video's of zo. MyOA. Ja, dat is van mijn dokter gedoe. Dus dat is gewoon niks interessant. 112. Ja. Dat is gewoon een app. Dat vind ik ook wel handig. Dus gewoon erop klikken en die belt dat. Dus oké, ja, normaal gezien kent iedereen dat uit zijn hoofd. Ik ken dat ook uit mijn hoofd. Maar het is gewoon ook makkelijker. Je kunt je eigen gegevens allemaal al invullen op die app. En dan, ja, moeten die minder vragen stellen. Moest er iets ernstigs bij je gebeuren, dan moet je niet heel die uitleg doen. Kun je dat gewoon lezen en dan is dat al een heel pak minder tijd verspild. Dus ja. Dan amusement. Ja, Netflix. Duh. Ja, Spotify. Pinterest. Countdown. Dat vind ik een hele toffe. Dat is dus een app, ja, dat aftelt naar leuke dagen of zo. Dus ja, hier zie je dus al mijn leuke dingen dat eraan komen. Dus hou jullie allemaal klaar voor nieuwe leuke vlogs. En ja, ik kan echt niet wachten. Dan heb je Yellowplay. Dat is gewoon, ja, tv kijken, hè, op je gsm. Radio, dat is echt een zalige app. Er staan alle radio's op van België die je je maar kunt voorstellen. Dat is niet normaal. Dus als je graag naar de radio luistert of een bepaalde afspeellijst, bijvoorbeeld ik zeg maar iets, de Foute Party of zo, ik zeg maar iets, dan speelt dat dus gewoon random liedjes af van de Foute Party. Dan VTM Go, ja, dat is VTM app. Dan Guitar Tuna, dat is, ja, voor mijn gitaar te stemmen. Skyview, dat is echt, ik kan mij daar zo mee amuseren. Ik ga je even tonen wat dat is, hè. Dus dat is eigenlijk heel simpel. Je gaat dus, ja, heel simpel. Je gaat dus gewoon rondom je kijken. En dan kun je letterlijk zien waar welke planeet staat en welk sterrenbeeld. Dus hier bijvoorbeeld staat er dus Mercurius. En dan wat uitleg erbij. En Venus. En dat is... Oh, wacht. Ik ga de zon zoeken. Normaal gezien staat de zon. Waar is de zon? Hallo, kroket. Ah, dat is de zon dus. En dat klopt, want daar is de zon. Yo, daar ging mijn batterij weer. Hatelijk dit. Waar zat ik nou? Ja, dus bij de Sky app gedoe. Als je dat interesseert, zo van die dingen, dan vind ik dat echt een toffe app. Volgende. M&M, Studio Brussel, Q Music. Daar ga ik echt juist geen ene uitleg over doen. Het zijn gewoon allemaal radio's. Dan Wattpad. Of Wattpad, dank je vanaf hoe dat je het wilt uitspreken. Dat is een app waar je eigenlijk zelf verhalen kunt schrijven. Ja. Ik heb dat vroeger gigantisch veel gedaan. En ik vond dat super leuk. En ja. Nu vind ik dat ook wel nog tof. Maar ik heb daar nu momenteel niet de tijd voor om echt verhalen te schrijven en zo van die dingen. Dus daar doe je dus even niet meer aan mee. Maar als je dat dus wilt doen. En als je dat graag hebt, verhalen lezen of schrijven, dan kun je dat downloaden. En dan zijn er misschien wel mensen die je ontdekken of zo. Ja, Wattpad heeft ook een designer dinges voor boekcovers te maken. Dat is een beetje zoals Canva, maar dan, ja, Wattpad, hè. Ja, oké. Okay. We kunnen weer verder. Bobby Aland! Ja, dat is gewoon Bobby Aland. Dat is gewoon Bobby Aland, hè, ja. Kinepolis, Cinescoop, ja. Cinema's, hè. En dan heb je Jachtseizoen. Ja, mensen die StukTV kennen. En ik durf te weten dat iedereen die kent, want wie kent die nu niet?
Ja, die hebben dus een serie, namelijk Jachtseizoen. En die app kun je eigenlijk, ja, dat ook doen. Zelf spelen en weglopen, maar dan met andere mensen. Dan heb ik nog vier, my. Dat zijn ook de enige spelletjes die ik heb. En ik speel dat niet veel. Dan navigatie, ja, het spreekt voor zich. Alles wat dat met de auto en de weg te maken heeft. Gezondheid. Oké, jongens, ik heb namelijk dus deze horloge. En die kan letterlijk bijna alles meten. Wat ja, uw hartslag, uw calorieën verbranden. Als je iets gaat doen, kun je alles registreren, met andere woorden. En dit zijn dus de apps waarmee dat je dat dus kunt connecteren. En daar komen al je gegevens op. En kunt dat delen met je vrienden en zo. Dan shops. Ja, de eerste app, Stockart, dat is eigenlijk, ja, al je klantenkaarten van je winkels kunt je daarop zetten. En dan heb je ook het probleem niet van, oh nee, ik heb ze niet mee. En dan kun je dat gewoon scannen en dan is er geen probleem. Maar hij wil het dus niet openen, maar oké. Dan heb je nog Zalando, Zalando Lounge, AliExpress, ASOS, Bol.com, IKEA, Etsy, Fashion Nova, Kruidvat, Rituals. En dan heb je de app Vinted. En ik vind het echt geweldig. Je kunt er dingen op verkopen, maar ook kopen als je dat wilt. Dus mensen, als je iets wilt kopen of je vindt dat tof, ik heb Vinted, dus ga een keer kijken. Dan mijn voorlaatste pagina. Dan heb je dus bewerking voor foto's. Ja, dat zijn eigenlijk alle apps die ik gebruik om mijn foto's te bewerken. Niet dat ik mijn foto's zo wil bewerken of zo. Maar als er een keer een filter over moet of zo, of de licht. Het licht is niet goed of zo, dan doe ik dat met deze apps. Of er moet een randje rond of iets voor iets. Ja, dan gebruik ik deze apps. Dan heb je nog 3 apps voor stories. Voor op Instagram bijvoorbeeld. Die gebruik ik dan ook. Dan, ja, direct filter. Ik weet niet waarom ik dat zo noem, maar dat zijn apps dat je, ja, verschillende filters hebt voor een bepaald voorwerp. Bijvoorbeeld, hier heb je dan koffie, zoals je ziet, koffiefilters, pizzafilters, pastafilters, sinaasappel, ijsjes, drinken, cakejes, bla bla bla. En ja, ik vind dat wel tof. Dan ja, food, dat is Quick, McDonald's en Panos. Je kunt er allemaal punten op verzamelen en dan krijg je om een uur gratis eten. Kort samengevat. Diensten, dat is ook iets wat allemaal op mijn gsm stond, dat ik eigenlijk amper gebruik. Alleen mijn rekenmachine gebruik ik veel. Dan iPhone, ja, dat staat ook allemaal op mijn iPhone. En ik zou begot niet weten waarvoor ik dat moet gebruiken, maar dat gebruik ik dus niet. Dan reizen, dat gebruik ik ook niet echt veel. Ik heb dat gewoon echt omdat ik me soms zo hard verveel, dat ik het wel eens tof vind om gewoon eens te kijken van, nou, waar wil ik ooit op reis of zo en hoeveel kost dat dan en zo van die dingen. Ik vind dat gewoon leuk om me daarmee bezig te houden. En ja, daarmee dat ik dus zo'n apps heb. Dan Chromecast, ja. We hebben dus een nieuw speeltje in ons huis. Je moet dat dus verbinden met je tv. En dat is, je kunt daar dus van alles op casten. Dat wil dus eigenlijk gewoon zeggen dat je dus iets van op je gsm. Bijvoorbeeld Netflix. Je wilt Netflix kijken op je gsm. Maar je hebt zoiets van, nee, dat is veel te klein. Dan kun je gewoon zeggen, casten naar je tv dan. En dan komt dat eigenlijk op je tv. Dus ja. Dan mijn laatste pagina op mijn gsm. Unsplash en Bitmoji. Ja, Bitmoji is van Snapchat. En Unsplash vind ik echt een... Ik weet niet, ik vind dat een... Hoe moet je dat noemen? Ik vind dat gewoon echt een interessante app. Dat zijn allemaal foto's die gewoon mensen trekken. Ja, wel professionele foto's die mensen trekken. En die zetten dat er dan op. Zoals je hier ziet dus allemaal. En als je bijvoorbeeld, je kunt ook thema's intypen. Of hier heb je bijvoorbeeld thema's. Pak een party of zo. Dan komt er echt letterlijk allemaal foto's op van feestjes en zo van die dingen. En dan kun je die downloaden en dan heb je die op je gsm. En ja, ik vind dat wel interessant. Dus ik weet niet waarom, maar oké. En dan heb ik vanonder nog ja, telefoon, Safari, berichten en muziek. En dat was het. Ik hoop dat jullie dit leuk vonden. En ik hoop ook dat jullie er iets aan hebben gehad. Anders is dat jammer. Ja, dan is dat jammer als jullie er niets aan hebben gehad.
Oké, doe ik het normaal. Ja, ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Doe dan allemaal een blauw duimpje omhoog als je het een toffe video vond. Als je mij wilt volgen, doe dan op Instagram. Ik wil even één ding zeggen. Volgende week, allee, eigenlijk morgen, want het is zondag, maar morgen vertrek ik dus met school wel. Dat is een excursie. Ik ga niet op reis, maar het is een excursie. Ga ik naar Engeland voor een week. Dus ga ik daar proberen vloggen. En ik zeg proberen, want zoals ik al gezegd heb, het is een excursie. En ik weet niet echt of ik daar mag filmen. Want het is zogezegd eigenlijk echt nog wel schoolgedoe en opdrachten voor school. En niet vakantie. Maar op momenten dat we vrij zijn of dat we echt gewoon even zelf 5 minuten iets mogen doen, pak ik direct mijn vlogcamera erbij en ga ik direct beginnen filmen en ga ik jullie van alles vertellen en laten zien. Want ik wil ook gewoon Engeland een beetje vastleggen en er echt gewoon een, ja, ik beschouw het wel een beetje als een reis, maar gewoon een toffe reis van maken. En ja, ik wil jullie er ook gewoon mee van laten genieten. En dan moet ik iets minder leuk nieuws ook brengen, want daarna begin ik al met mijn examens. Allee, niet direct daarna, maar dan moet ik beginnen leren voor mijn examens. Eigenlijk moet ik nu al beginnen leren, maar ik heb er nog totaal geen tijd voor gehad. Maar nu wil ik even gewoon zeggen dat ik, ja, de komende twee, ja, volgende week nu wel, maar de weken daarna, de komende 2, 3 of 4 weken, ik weet het niet, gaan er waarschijnlijk geen video's komen of heel weinig. Net voor de examens ga ik ook nog naar Stockholm, dus daar ga ik wel vloggen natuurlijk. Dus dan komt er wel nog een video. Maar daarna gaat het even stil zijn. Maar je moet dat even begrijpen, want het is mijn laatste jaar. En dat wil ik gewoon in schoonheid afronden. En ja, dan moet ik daar gewoon hard voor werken. Ik wil ook gewoon mijn diploma halen. En daarna echt, ik kan het je nu echt zo hard zeggen, daarna komen er zoveel leuke video's aan. Heb ik echt alle tijd van de wereld om van alles te gaan doen. En echt, ik kijk er nu al naar uit, maar dat is niet normaal. En dan is er nog een proclamatie na mijn examens. En dus daar ga ik jullie ook mee meenemen. Ook al gaat dat misschien een beetje awkward zijn, want ja, ik ben wat op school. Maar ik geef er niet om, even. Dus ik wil jullie ook gewoon meenemen en belangrijke delen in mijn leven ofzo meenemen en tonen. Dus ja, dat wil ik ook graag vastleggen. Mijn proclamatie. Dus als je nieuw bent, vergeet zeker niet te abonneren. Ja, dan mis je niks van mijn video's. En ik beloof het u echt waar. Uit de grond van mijn hart, er komen echt zo leuke video's aan. En ja, dan zeg ik tot volgende week. Want dan komt er wel echt een nieuwe video van in Engeland. En ja. Nee. Doei!